Na één ronde rijden Welles, Nijs en de Klerk op kop, maar Nijs gaat over zijn stuur in de zandbak. Een ronde later sluit Nijs weer aan en neemt dadelijk de leiding. In zijn spoor zijn ook Van Noppen en Daalmans mee vooraan gekomen. Die zes leiders blijven samen tot halfweg. Buiten het beeld valt Sven Nijs weer. De Klerk aarzelt niet en gaat in de aanval. Welles klampt nog aan. Vervecke niet meer, want die rijdt op een lekke band. Nijs volgt in zesde positie, in zijn spoor dorpsgenoot Kipcho Volkaerts. Mario de Klerk gaat voluit op het snelle parcours. Zijn eerste Belgische titel ligt voor het grijpen. 15 seconden na de Klerk komen Nijs, Welles en Vervecke samen. Maar Nijs gaat voor de derde keer onderuit en geeft er de brui aan. Hij zal zesde eindigen. Mario de Klerk verzwakt niet en pakt zijn eerste Belgische titel. De 34-jarige Oost-Vlaming was al twee keer wereldkampioen en won eenmaal de wereldbeker. Erwin Vervecke is weer tweede, Bart Welles is derde.